Dit is de Liberty Double Helix. Dit jaar heeft hij in vergelijking tot vorig jaar een beetje rocker gekregen. Waardoor hij voor mijn gevoel wat makkelijker draait. Het is geen zware ski. Ja, ik vind hem vrij allround te skiën. Ik hou van wat traditionele lange bochten. Ondanks de middenpositie doet hij dat goed. Ook leuk om wat new school trucjes op te doen. Ik zeg een aanrader voor mensen die wat meer willen dan een wat traditioneel georiënteerde ski.